Voetbal in eerste klasse, zulte Waregem. Tegen een topper zowaar, Anderlecht, maar geen volk. Hoe komt dit toch? En dan valt het op, het zijn vrouwen. In tegenstelling tot de mannen die spelen in het regenboogstadion in Waregem voor zo'n 10.000 supporters, spelen de dames in het eerste naamgedeelte zulte voor een heel pak minder. Waarom denk je dat er zo weinig volk komt kijken naar een vrouwenmatch? Ik denk persoonlijk omdat er veel te weinig publiciteit voor de vrouwen gemaakt wordt. Dus telkens als er matchen zijn, krijg je ook nooit iets op tv te zien. Bijvoorbeeld gisteravond, wie het weet of niet weet, Standaard Ladies Benelink hebben voor de eerste maal gewonnen. Dat is de ploeg. En ze hebben misschien 10 seconden net iets op tv laten kijken. Dus ik denk daarom dat er gewoon geen mensen weten dat er zoveel meisjes spelen. Ik denk dat iedereen nog in de mening is van het oude systeem. Een vrouwenmatch, dat zijn vrouwen die man zijn, bij manier van spreken. En men onderschat dat ook. Nu, het vrouwenvoetbal is geëvolueerd door de loop der jaren. En veel mensen die voor de eerste maal komen kijken, vergeten dat er toch zo'n niveau gehaald wordt. De Benelink is ondertussen alweer naar de geschiedenisboeken verbannen. Volgend jaar spreken we van de Super League met enkel Belgische vrouwenteams. Zulte Waregem stapt echter niet mee in het nieuwe concept. Het probleem is ook wel een beetje dat er heel weinig belangstelling is in de grote pers voor die wedstrijden, waardoor dat het moeilijk wordt om naambekendheid te krijgen. Iedereen kent Anderlecht, maar vraagt ook aan de meeste mensen op straat. En de vrouwen van Anderlecht, waar spelen die? De meesten zullen nu thans voor schuldig blijven. En dat is een beetje het probleem, de bekendheid dat er ook op hoog niveau vrouwenvoetbal is. Zulte Waregem sleept op de valreep nog een punt uit de brand. Het werd 2-2 en ze doen alvast beter dan hun mannelijke collega's. De competitie zit erop, maar een reden te meer om vanaf volgend jaar zeker een kijkje te komen nemen.